is 61 meter diep worden. En dat maakt dan zorgen dat we ongeveer 90 kub of meer water per uur eruit halen worden kunnen. Met zo'n soort wetter kunnen de brandwachten op een watereilanden aanst rapper natuurbranden blussen. Het waterboordetachement van de Landmacht brengt deze en na weken de eerste 2 waterwinputten op het Ameland aan. De eilanden binnen weinig, maar een paar brandweerauto's. En dat die dan nog heel 4 rieden maken om water te hellen, ja, dan is de bluscapaciteit nog weer minder. Dus ja, het is op een mooie strategische punten zo'n put hebben op het eiland. Dat scheelt natuurlijk heen weer rieden met water voor de brandweer. Het onlezen van zo'n put had letterlijk nogal wat voeten in ierde. Eerst wordt er boord omdat er genoeg zwiet groenwetter opkomt. Daarna volgt een heel proces met buizen en zon. Boormaster Werner van de Veensje, die leidt het uit. We hebben delen PVC waar sleutjes in zitten. Dat noemen wij filterbuizen. En daar storten wij ook speciaal zand omheen. Wat aan allerlei eisen moet voldoen. Het moet een juiste maat zijn. Het moet gegloeid zijn. En voor de rest boren we kleilagen aan. Die moeten we ook repareren. Dus om die PVC-buis heen, daar komt aanvulzand, filterzand. En er komt ook reparatiekorrels gebruiken om de kleilagen te herstellen. En de eerste waterwinput is haast gereed van gebruik. De tweede volgt na je weken. Maar er komen meer van dit soort zwierwetterplakken op het eiland. Nou ja, hier staan we nu bij Holm. En dan de volgende put komt bij Balm. En dan, dat is de min 2. En dan takken we hier in april komen we weer. En dan geven we meer aan de oorkant van de eestkant van het eiland. Dit terug binnen de voor de zomer van 2024 4 nieuwe calamiteitenputten op het eiland. Naast het oefenen voor het waterboordetachement om waterbron aan te boren, had het dus ook nog een wichtig doel voor de Mierskip. Ja, het mooiste is wel dat we het hier gewoon met z'n allen mooi voor elkaar krijgen. En een mooi resultaat neerzetten zonder dat we het ook weer hoeven af te breken. En dat we voor iedereen toch een stukje veiliger kunnen maken hier op Ameland.